It's no secret that the average English level of Dutch politicians is sometimes not too hard. What all of this means is simple. There is more needed, training of judges. We must join together with all who believe. Maar één man verbaasde gisteravond volk en vaderland door er met head and shoulders bovenuit te steken. Het alfamannetje van de PvdA, Frans Timmermans. If they're under attack, it is reasonable to assume that all of them will defend themselves. Ik was gisteravond echt flabbergasted, of flabbergasted, zoals u het zou zeggen. What if the police is attacked? Alsof u in Oxford bent geboren. Oh, nou ja, ik heb op een Engelse school gezeten 4 jaar lang, dus ja, dan krijg je dat. Niet zo vals bescheiden. Kreeg u, net als ik gisteren, ook warme gevoelens toen u opeens Frans Timmermans dat prachtige Britse accent hoorde uitspreken? Nou ja, ik heb Frans Timmermans daar wel mee gecomplimenteerd. Volgens mij vindt hij het wel hartstikke leuk als het anderen opvalt. Ik zei, potje doet me denken aan Tony Blair in zijn toptijd met jouw mooie uitspraak. Ja? Misschien kan meneer Timmermans zich wel beter in het Engels uitdrukken dan in het Nederlands. Nee, zijn Nederlands is ook prima. Dat blijkt ook vanmiddag uit de vraag. Ja. Mr. Raw Food, how is your English? Quite good. I believe... Dat gaat uitstekend. Was rather well, but I prefer for the Dutch television. I prefer an interview in Dutch. Nou, dan moet u de zin ook afmaken. Okay, I believe I do right. Ja, nee, hij gaat goed. You do well. Perhaps. En hij spreekt volgens mij ook nog vele andere talen op diezelfde perfecte wijze. En ja, allemaal behoorlijk vloeiend. Nederlands, Engels, Frans, Duits, Italiaans en Russisch. En Spaans een beetje, niet echt. En Maastricht. En Maastricht ook, ja. Zeven eigenlijk. Ik denk toch dat ik minder heb opgelet op school. Could you give me your military assessment of what actually happens on the ground? Als we nou de zin nemen, het is mijn politieke partij en ik huil als ik het wil. It's my party and I cry if I want to. C'est mon parti et je pleure quand je veux. Et mio partito piango quando voglio. Piango quando voglio. Dat ging er niet helemaal goed uit. Het is jammer dat u partij niet mee heeft, want het zou een prima premier zijn natuurlijk. Het doet ook heel veel voor uw seksappeal. Kijk eens aan. Accent. Kijk eens aan. The name is Bond. James Bond.